Als je in het stadion naar links joggen, jog je bovenin de steentribune. Die biedt nou ruimte voor 1200 mensen, maar is elke wedstrijd uitverkocht. Om meer mensen naar het stadion te krijgen, onderzoekt het Heerenveen de mogelijkheid van een groter sfeervak. Het blijkt dus dat gewoon ter onderzoeken steeds meer bij orenclubs blijkt dat was de jeugdloeken, die willen we steen eerst in het vak. Betaalbaarder, maar ik qua sfeer en alles, daar was het bij jaren. Nou, dat blijkt direct bij Heerenveen zetten wijzen. Er zijn een jongeren die zeiden van wij wilden erbij met de Zuid verkocht. Het oren is de duur over de veel die zo naar thuis. We hebben net een ta. Nou, dan mag je zien wat er mogelijk is om daarin uit te breiden. Ja. De KNVB mag nog akkoord gaan, maar als het voetbalboen het goed vindt, wil Heerenveen het vaak vergrutsen naar misschien wel 1800 steenplakken. Maar hoe die naar je tribune er nou correct uitkomt te zien, is nog net duidelijk. We hebben wel een aantal eerste ideeën. En die ideeën die hebben we ook onlangs gepresenteerd aan seizoenkaarthouders op de Noordtribune. Waarbij we eigenlijk grofweg uitgaan van of het verplaatsen van het huidige staanvak of het uitbreiden van het huidige staanvak. En dan zou dat in een model zou dat er zo uit kunnen gaan zien. Maar we hebben ook heel nadrukkelijk gevraagd aan de supporters om met ons mee te denken. En de laatste tijd krijgen we inderdaad wat respons van supporters die inderdaad met ons meedenken over hoe we ook ons wensenpakket zouden kunnen gaan realiseren. De komende periode zal Heerenveen verder praten over de mogelijkheden. November van dit jaar wordt een besluit genomen over al of geen vernijde steentribune.